We staan hier nu voor het Almeloze Kanaal. Zometeen springen hier 119 deelnemers het water in om geld in te zamelen voor meer onderzoek naar ALS. Er zwemmen 11 teams mee en er zijn 3 verschillende swims. Er is een kids swim, een teenage swim en een gewone city swim. Tijdens de kids swim zwemmen de kids 300 meter. Tijdens de teenage swim wordt er 650 meter gezwommen. En bij de uiteindelijke swim zal er bijna 2 kilometer gezwommen worden. En dan gaan ze dames en heren, het team dat een ontzettend veel geld heeft voor de kinderen van de Ik ben heel erg blij dat ik hier mag zijn vanmiddag, want vandaag wordt er gezwommen voor ALS. 119 deelnemers die met elkaar een waanzinnig bedrag gaan ophalen, wat in zijn geheel ten behoeve komt aan de stichting ALS. ALS is een slopende zenuw- en spierziekte waaraan in Nederland 1500 mensen lijden. Voor deze ziekte is helaas nog geen enkel medicijn gevonden wat betreft genezing. Over de oorzaak is nog maar zeer, zeer weinig bekend. Er is heel veel geld nodig om verder te komen met het vinden van een oplossing om deze ziekte te genezen in de toekomst. Daarvan is de stichting ALS en het wetenschappelijk onderzoek, het ALS Centrum Nederland, afhankelijk van giften. Alles wat hier vandaag wordt opgehaald komt in behoefte aan opsporing naar de genezing van ALS. 75% van het totaalbedrag gaat naar wetenschappelijk onderzoek. 25% van het bedrag gaat naar de stichting ALS. Gaat maar goed! Natuurlijk was een patatkraan, jongens. De teams die meedoen, dat zijn team bij een team minimapartij. Ja. Geen rol van de kant gehad. Nee. Team Jaarsma, nee, natuurlijk heb, het Wenshuis. Twee jaar niet kunnen zwemmen vanwege de blessure. Die zijn inmiddels vandaag de eerste keer weer. Vertel eens hoe het is gegaan. Ik heb de dood in de ogen gekeken. Man, wat zwaar. Ik kwam geen eind aan. Ja. Maar je hebt het wel gehaald. Ik heb het wel gehaald, ja.